Er zitten hier een paar gasten op het terras en die hebben dus een challenge. Wat is jullie challenge? We hebben er nog één. Nog één. Ja, je hengel. Nou, joh, het houdt niet op. Dat mocht niet zeggen. Sorry, wat zei je? Sorry, ja, dat komt zo. Dat kan je echt niet doen, hè? Dit kan je echt niet zeggen. Dames en heren, jongens en meisjes. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Het is echt bizar vroeg. Het is 7:30 en ik moet nu al weg. Ik ga naar Amsterdam. En ik kan nog niet te hard praten, want Gio ligt nog te slapen. Dus ik ga zo in de auto even uitleggen wat ik vandaag allemaal ga doen. Zo, ik zit in de auto, dus ik kan eindelijk praten. Maar jullie horen het al aan mijn stem en jullie zien het aan mijn ogen. Het is nog steeds vroeg, het is nu 8:00 en ik ben nu onderweg naar Amsterdam. Want we hebben vandaag opnames voor de podcast. En dat zeg voor de podcast is het de podcast van Nick en mij. De Lekker Slap Lullen podcast. En als je die nog niet hebt geluisterd, dan moet je het even gaan checken. Want het is best wel grappig, we gaan juist allemaal dingen bespreken die andere mensen in podcasten niet bespreken. Bijvoorbeeld van gekste uitgaansmomenten. Wie is de kutste persoon van Nederland. Allemaal gekke shit. Dus heb je dat nog niet gecheckt, ga dat dan eventjes doen. En daarna ga ik vissen samen met Daniel Weijers. En Daniel Weijers is ook een YouTuber die heel veel visfilmpjes maakt met Enzo Knol en zo. Dus dan gaan we gezellig vissen. En dat doen we voor de Nationale Visbond volgens mij. Of ik weet niet precies hoe dat heet. Maar goed, dat is een draaidag voor de Nationale Visbond. En dan gaan we laten zien hoe je zeg maar goed vist. En wat je moet doen als je nou een vis vangt. Weet je, want er zijn heel veel kinderen die vissen, maar niet echt weten hoe ze dat nou precies moeten doen. En hoe ze de vissen ook moeten behandelen als we het weer moeten teruggooien en dat soort dingen. Dus dat gaan we allemaal doen. En dan ga ik vanmiddag weer terug naar Krimpen. Dus het is een hele lange, leuke, drukke dag. Dus blijf vooral kijken. Ik ben vandaag op tijd weggegaan. Ik ben 1 uur en 1 kwartier van tevoren weggegaan. Wat goed zou moeten zijn om in Amsterdam aan te komen op tijd. Alleen, nu staat er file. Dit is echt, dit is fantastisch jongens. Dit is echt top. Aangekomen in Amsterdam. En kijk eens eventjes wat een timing. Hey! Hey, Nola! Hallo! Niet die heeft Nola meegenomen, dat is het hondje van zijn zus. Alleen het was echt heel toevallig. We stuurden allebei onze live locatie. En toen reden we opeens echt plots achter elkaar. Terwijl jij vanuit een hele andere hoek komt van Nederland. Ja. Wat een toeval. Ik ga niet in de regen lopen hoor, dan ga ik gewoon wachten. Wat een pokkenweer. Nola, we gaan niet lopen hè, nu zo in de regen. Gaat toch echt? Ja, dan moeten we eigenlijk nu gaan rennen. Nee. Nee, want kijk, we zitten nu net niet op die piek nu. Jawel, dit is de piek. Kijk hoe hard het regent. Het kan niet nog harder regenen dan dit. Het is bijna een douche. Daar zitten we weer. Maar we gaan een klein stukje opnemen voor de podcast. Een heel klein stukje, 1 aflevering, moesten we even wat overdoen. En dan gaan we lekker... Ik heb allemaal foute dingen gezegd. Ja, dat moet je ook niet doen. Sorry. Dat moet je ook jou niet doen, Jopie. Ja, ik was gewoon heel erg nat. Hey Jopie, ik heb gehoord dat jij een nieuwe auto hebt. Jij hebt een video ervan gemaakt, hè? Ja, die komt denk ik later online dan die van jou, die video. Ja, daarom. Wanneer komt jouw video online? Morgen. Morgen, hè? En ja. Die van jou die komt later, toch? Ja, ik heb een auto, jongens. Nou, als jullie willen zien wat voor auto Nick Roos heeft gekart, dan moet je even naar zijn YouTube-kanaal gaan, want die heeft een mooie auto gekart. We staan alweer buiten. We hebben net echt maar 5 minuten opnames gehad voor de podcast of zo. Het was echt heel kort, we moesten maar een heel klein stukje overdoen. Want vorige keer hadden we iets verkeerds gezegd wat eruit moest. Dus we moesten echt maar een heel klein stukje opnemen. En we gaan nu eventjes heerlijk een broodje halen. En dan ga ik zo richting Halfweg, want we gaan vissen. En ik hoop dat het een beetje lekker weer blijft. Want als het niet gaat regenen, dan is, vind ik het top. Maar als het gaat regenen, dan zit je natuurlijk wel echt... Ja, het is wel lekker typisch. Lekker vissen met capuchon op en een regenmutsje en zo. Maar goed, we gaan het zien. Ik hoop dat het droog blijft. Nola. She's a unicorn. Wat leuk. Dat prikje. Lekker een broodje eten. Wil je ook? Wil je ook? Is dat jouw hond, die schooier? Is dat jouw hond? Er zitten hier een paar gasten op het terras en die hebben dus een challenge. Wat is jullie challenge? Ja, wat het plan is. Je mag hier gratis zuipen. Als je van 7:00 tot 8:00 bier blijft drinken. Holy shit. Dat is ons plan vandaag. Deze gasten die moeten dus vanaf 7:00 tot 8:00 gaan ze de hele dag door drinken. En als ze dat volhouden krijgen ze alles gratis. Dat is zeg maar de challenge van dit café. Dus als je dat ook wil doen, ga lekker langs. Ik weet niet of het gezond is, maar dat is een ander verhaal. Ik heb dit nog nooit meegemaakt. Wat? Die gasten die herkenden Nieke zijn zo, nu kom even een biertje drinken. Dus wij waren heel erg benieuwd, want ze zaten hier vanochtend om 9:00 ook al. Maar als zij dus gewoon de hele dag van 7:00 tot 8:00 daar blijven zitten en bier blijven drinken, krijgen ze al het bier gratis. Dat is toch leid als je dat als restaurant bedenkt? We zijn onze auto's kwijt. Oh, daar. Auto! Ah, daar is hij. Ja, daar staat hij hoor. Oh mijn god, het hagelt echt knijterhard. Oh! Jullie horen het waarschijnlijk ook wel.
Nou, als ik met dit weer moet gaan vissen, dan weet ik zeker dat ik niks vang. Jongens, het regent nu zo keihard. Maar ik moet zeggen, het maakt me eigenlijk niet zoveel uit. Boeien. Ik doe gewoon mijn jas aan en dan wordt het maar nat. Het is maar regen. We gaan gewoon lekker vissen. Ik hoop wel dat ik een vis vang. Als ik vandaag de hele dag in de regen ga zitten en ik vang echt helemaal geen kloten, dan ben ik wel geïrriteerd. Kijk eens jongens, dit is al een stuk beter. Het regent niet meer en we rijden nu richting een vijver waar we gaan vissen. En kijk eens even wat een leuke omgeving. Lekker in de bossen. Ik heb eigenlijk wel zin in jongens. Ik hoop wel echt, wat ik net ook al zei, dat we echt wel een vis vangen. Het lijkt me heel erg leuk, maar we gaan het zien. Vind ik het hagelde net keihard. Ja, dat is niet normaal. Ga jij lekker vissen vandaag, vriend? Ik zei het ook al in de auto. Als we de hele dag gaan vissen met die hagel, dan zei ik al wel, dan wil ik wel een vis vangen. Nola, ik ga jou op het haakje doen. Nola, ik ga jou op het haakje doen. Ja! Is het oké als ik Nola gebruik op het haakje, gewoon als aas? Ik denk dat we wel echt een hele grote carver vangen. Een stuur, weet je, van 5 meter. Nola, kom, ga meer vallen vangen, kom. Kom. Ja, Pik. Kom. Als Nola altijd gaat zwemmen, hè? Als ze dan gaat zwemmen, dan zit hij zo'n meerval. Die... Ja, dan slok je, dan is Nola al opeens... Nola weegt 1800 gram. Ze weegt lichter dan een zwaar boek. Hé, hey, Daniel, denk je dat we hiermee wat moois kunnen vangen? Ja, zeker. Ja, toch? Ja, 100%. Als we daar een mooi haakje aan hangen. Ja, het is wel een beetje lastig, hè? Want er zijn ook mensen die vinden het zielig. Ja, met dierenrechten. Maar ja, ik zie het gewoon als aas. Ja, ik ook. Ja, ja, ik denk dat we wel echt een mooie vis kunnen vangen. Dat is ook jouw hond niet, toch? Nee. Nee. We hebben goedkeuring. Ik denk dat we wel echt wat moois kunnen vangen met Nola op de haak. Ja. Nola op de haak? Ja, dat denk ik wel. Grote meerval, zo snoek. Nee, serieus? Nee, maar kan nu niet, het is gesloten tijd. Kunstaas. Ja, dat kan niet, kan niet. Maar dit is geen kunstaas, het is levend aas. Ja, dat mag ook niet. Mag ik even wat vertellen? Ja, we gaan niet met Nola hoor. We gaan... Ja. Oh, wat? Ja, hij heeft met mijn vriendin een bad gezeten, dat klopt. Nee, dit is... En heel lang, echt 20 uur lang. Dit klinkt heel fout, klinkt heel fout. Maar voor een opname met Saïd, met Dus Performante, moesten we allemaal in een eigen bad zitten. En dan zo lang mogelijk in het bad zitten. En degene die zou winnen, die zou 5000 euro winnen of zo. Maar de vriendin van Daniel, die zat dus ook in een ander bad. Ja. Dus Niek, zit je nou op te stoken man, jij? Maar goed, wij gaan lekker vissen. En ik ben benieuwd of we wat vangen. Ik hoop het wel. We gaan wat vangen. Kom maar goed. Kort en lang. Hey, we hebben nog meer aas. In Nederland heb je dus een vispas nodig om te vissen. En ik begon er net over. En moet je eens kijken wat ik heb gekregen. Een vispas. Nou, dit is toch helemaal fantastisch. Jongens, ik mag officieel mee vissen vandaag. Ja, maar officieel mee vissen. Wat fijn. Ja. Kijk dan, jongens. Je weet wat ze zeggen, hè? Het is heel cliché, hoor. Je vispas met een vispas. Je vispas met een vispas. Dat is echt heel cool. Zo, daar zitten we dan. Met de twee hengeltjes. Met een soort van pieper aan. En als deze piepers gaan piepen, dan zit er een vis aan. Maar jij gaat ook eventjes een eentje uitgooien met een dobbertje. Yes. En we hadden net al bijna beet. Ja, binnen 1 minuut. Maar waarom heb je hem nou nog niet eruit gepakt? Ja. Misschien ben ik toch niet zo goed in vissen of zo. Ik zit hier vol verwachting. Zit ik lekker op mijn stoeltje zo lekker te vissen. En die dobber die ging echt al binnen 2 seconden ging hij gewoon al weg. Maar we gaan hem gewoon weer pakken. Als hij nou gewoon weer bijt, dan pak ik hem gewoon weer. Daniel, wat heb jij hier nou in je handen? En wat kan je ermee doen? Een raket. En daar kunnen we voer in doen. Zo. En dan klap hem dicht. En dan mag jij je werpskills laten zien. Ja, hij remt automatisch. In 1 vinger, hè, wat ik je had geleerd. Niet je hele hand. Richting dat hout. Ja, perfect. Hey. En dit was het? Hij is niet opengeklapt, dus je mag het nog een keer doen. Ja. Oh. Wat moet ik doen? Draaien! Dat is altijd zo. Als je aan het eten bent. Ik zeg ook zo mooi tegen jou. Ja, als die top wiebelt, dan heb je beet. Ja, en jij keek me ook echt... Nee! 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 Is hij los? Nee. Hij is af. Ik zag hem daar afvallen. Jij zou ook echt net zo van... Ja, en als het puntje gaat bewegen... Dan en ik draai me om. En ik draai je om en ik zeg zo... Daniel... Maar achter ons wordt ook een vis gevangen. Hij heeft wel een vis. Dat was onze vis. Ja. We hadden gewoon naar hem gezwommen. We hadden ze allebei. We hebben hem gevangen, toch één. De eerste, hè? De eerste. Het is een kleintje. Ja. Maar we hebben er wel eentje gevangen. Ja, gaan we hem weer terugzetten? Helemaal top. Ja, zeker. Heb je beet? Is tak. Is gewoon een hele grote. Hij is onder een tak doorgezwommen, denk ik. Ja, ik heb hem. Oh, je hebt wel? Ja. Ja, jongens, daar komt een vis. Nummertje 2. Ik heb het er echt net over. Bizar. Wil jij hem scheppen? Ja, dat is goed. Danny, kun jij even filmen? Ja. Yes, we hebben hem! Lekker hoor! Goed! Hey, top! Nou. Oké, moet hij op de mat? Ja, breng hem maar naar het matje toe. Ja, leg hem zachtjes op het matje. Ja, nice! Ja, top! We hebben het er net nog over. We hebben er nog één! Nog één! Ja, je hengel! Ja, joh, het houdt niet op! Hij zit door het draad heen.
Weer een. Nummer 2, gewoon echt in. Dit is niet normaal. Kijk dan, jongens. Volgens mij zijn het broers. Ja. Ze zijn broers van elkaar, zie je dat? Mooie beesten wel, hoor. Twee tegelijk, ja. Twee tegelijk in één shot. Gast. Dit is niet normaal. Gewoon twee carpers. Gewoon twee carpers in één shotje. Ja. Holy shit. Ongekend. Wat een leuke beesten. Zo mooi, vet, hoor. Dat is gewoon, dat is toch niet normaal? Nee. Gewoon echt binnen een kwartier gewoon opeens drie vissen. Dat we de hele dag zitten te ploeteren. De hele dag zitten te ploeteren. En eens begint te lopen. Ze. Nou, heel top. Vet. Gaan we ze weer lekker terugzetten? Ja, zeker. Hoppa. Dat is Unos en dat is Duos. Daar gaan ze. Lekker, hoor. En ze zijn weer veilig. Zo, hebben we toch nog even wat mooie vissen gevangen. Toch nog drie vissen. En de laatste was echt wel een grote. Dus het was echt heel erg leuk om even te vissen. Ik heb eigenlijk nog nooit echt in Nederland gevist. En ook nog nooit zo'n grote vis gevangen eigenlijk. Dus ik vond het echt een hele leuke ervaring. Maar ik ga nu weer richting de auto. Want ik ga weer terug naar Krimpen. Want dan ga ik samen met Gio even gezellig iets doen. Ik weet nog niet wat, maar gewoon iets doen. Dus let's go. Zo jongens, ik zit weer in de auto en ik vond het echt heel erg leuk. Ik dacht eerst van, oh ja, echt met dat regen en de hele dag daar vissen. Weet je wel, en helemaal als dat geregend was, echt een stuk minder leuk geweest. Maar het was nu echt, echt heel erg leuk. Ik vond vissen sowieso altijd lachen, maar ik kon het ook gewoon niet. Ik heb er ook geen geduld voor. Maar omdat Daniel en die andere gasten natuurlijk zo goed konden vissen en ook echt weten wat ze aan het doen zijn, hebben we daadwerkelijk ook gewoon 5 vissen gevangen. Ik had helemaal geen 3 gevangen, maar 5. Holy shit, jongens. Ik vond het hartstikke leuk, maar we gaan nu weer lekker richting Krimpen. Jongens, ik heb goed nieuws en slecht nieuws. Het goede nieuws is, het is fucking lekker weer. Het slechte nieuws is, ik sta weer in de file. Wow. Bro, eerlijk? Ik ben gewoon weer thuis en moet je eens kijken. Wow. Hoe ziek is het? Shit. Het lijkt alsof zo'n club in komt lopen zo, toch? Zo. Ja, doe maar wel 3 flessen champi, broer. Hè. Ja. Oh, want jij komt ook zo... Jij... Dat mocht ik niet zeggen. Sorry, wat zei je? Sorry, ja, dat komt zo. Dat kan je echt niet doen, hè? Dit kan je echt niet zeggen. Oh, nee. Jade. Aan de vloggen. Je bent weer terug. Ja, jammer. Zou jij niet 2 weken weggaan? Mis je het er? Oh, oké. Nee, chill. Leuk dat je weer bent, Jade. Hoe ging je examens? Goed en slecht. Oké. Dat is fijn. Deze spiegel is wel zo nice. Het is echt heel lijp. Maar we zeiden net ook al, kijk, ik slaap natuurlijk hier. Dus ik moet elke ochtend, kom ik gewoon zo hier aanlopen zo. En dan kan ik al aan mijn kop zien van, ja, het is veel te vroeg. Of ja, het is wel prima. Maar het is echt een mooie spiegel. Hey! Hey, mijn spiegel. Leuk, hè? Ja. Zwembroekjes in de tas. Want wat gaan we doen? Dat ga ik niet vertellen. Oh, dat ga je niet vertellen? Dan ga ik het wel even vertellen. Wij gaan gezellig naar Roderick en dan gaan we in de jacuzzi. Want Roderick heeft een nieuw huis. Het ziet er leuk uit, zo. Ja, dom, hè? Ja, weet je, als Roderick voor deze spiegelstas staat, dan zou het blauwe Rick zijn. Nee, want het is groen. Ja, het is wel een beetje. Dus je hebt je grap echt verpest. Je had dan zeg maar eigenlijk eerst hem op blauw moeten zetten. Dan was het leuk geweest. Ah! Maar goed, wat ik wilde vertellen is, wij gaan zo naar Roderick. Die heeft een nieuw huis en hij heeft ook een jacuzzi. En aangezien deze jacuzzi het hier nog niet doet, gaan we maar gewoon naar iemand anders. Kunnen we even een trip beseffen? Oh ja, oké. Doe maar wat je ook altijd op TikTok doet, zo van. Hey jongens, vandaag heb ik een nieuwe trui. Die is van Reinders. Broek is over Reinders. En dan heb ik nieuwe Crocs. Lap! Ja bro, je beseft niet, hè? Nee, ik besef die drip niet, zeg maar. Nee, maar oprecht niet. Zeg maar, je kan grappen maken, maar je beseft dat gewoon niet. Nee, ik besef hem echt niet. Nee, maar ik geef het ook gewoon, ik geef dat ook gewoon toe. Oké. Nee, ik besef die drip echt niet. Nee, oké. Ik heb hier een lijpe wurm al, hè? Wat zegt hij? Een wurm? Een wurm is toch heel klein? Gio, we willen even met je praten. Ik weet niet of jij ooit een wurm hebt gezien, maar een wurm is best wel klein. Zoiets. Een wurm is echt heel klein. Dat is toch niet raar dan? Nee, maar dan is het wel goed dat je de waarheid spreekt. Maar het is niet dat je dat zo openlijk de wereld hebt. Goed. Volgende shot. Ik was vanochtend zo vroeg op, al om 7:30. En nu voelt het echt alsof ik al bijna 2 dagen erop heb zitten. Want soms word ik wel zelfs om 1 uur wakker. En dan heb je natuurlijk gewoon een halve dag. Nu ben ik sinds 7:30 op. En dan voelt een dag zo lang. Als ik dan zeg maar nu ga terugkijken op zeg maar wat ik al heb gefilmd. En wat ik heb gedaan. Dan is het echt niet normaal lang eigenlijk. Dat ik al gewoon in Amsterdam ben geweest vanochtend voor een podcast. En daar heb gevist. Echt 5 uur lang. Dan nu weer hier thuis. Ja, heel gek. Maar ik vind het aan de ene kant ook wel heel erg lekker om vroeg op te staan. Alleen kan ik niet zo goed functioneren in de ochtend. Heb ik geen stem. We zijn aangekomen bij Roderick. En kijk eens eventjes. Wat een kast. Dit is wel een mooi huisje, zeg. We
doen geen foto's aan de deur. Oh, geen foto's aan de deur. Nee. Oh, lijp, jij... Hey, dit is kut, want nu loopt gewoon letterlijk alles door elkaar. Je hebt twee vlog. Hey, oh, jij bent ook aan het vloggen. Ja, leuk man. Oh, die van jou komt toch om 5:30? Ja, die van... Oh ja, die van mij is zeg maar net iets eerder gekomen. En dan zeg maar, als jouw vlog online komt, gaat iedereen zeg maar hier weg met kijken. Dat zagen we letterlijk vorige keer, hè? Ja, ja. Kijk eens eventjes, wat een lijp huis. En bij een lijp huis en een chic huis hoort natuurlijk een chic stukje piano. Dus daar gaan we. Wacht. Fuck. Dat was hem. Ik hoef je het op beeld ziet, maar... hoe heb ik zo'n witte voeten, bro? Hoezo heb je voor die witte voeten? Wacht, doe ze in het licht, Maar ik ben helemaal... zo vaak kom ik niet... Hè? Ja, dan heb je best wel een goed kleurtje gekregen. Maar goed, wij gaan even lekker de jacuzzi in. Dus ik heb mijn zwembroekje aangetrokken en we gaan lekker in. Weet je wat jij heel vaak zegt? Maar goed. Ja, ik zeg, maar goed. Dat is en, ja, ja, let daar maar eens op. Ik zeg heel vaak, maar goed, we gaan dit. Of ik zeg, dus we gaan. Ja, maar goed. Zullen we het... ik heb het gewoon heel lastig mee. Maar goed. We... Oh, domme jacuzzi, hé. Kijk het allemaal Oh. Hey, maar dit is laag. Kijk, het is hier ook afgeschreven hier. Naar fucking ziek, ja. Holy shit. Oh, jongens. Ik heb hier zo... weet je hoe lang ik hier al zin in heb? Sinds ik de hele tijd bij jou kijk naar die jacuzzi. Ja. Dat je denkt van, ik wil er gewoon in. Oh, dit is helemaal top. Buren genieten. Nee, kan je... Nee, sorry. Ja, alleen dat is alleen voor mijn views. Nee, maar ik zet niet op de thumbnail. Nee, okay. Ik doe gewoon, zeg maar... Niet op de thumbnail zetten. Ja, jongens. Is toch lachend. Zo, ik sta hier lekker met mijn handdoekje. En bij het heerlijke vuurtje. En wat is dit nice, jongens. Echt heerlijk. Boys, fijne avond. Dankjewel. Wij gaan er weer vandoor. Tot vrijdag. Tot vrijdag. Ik hoor domme huiswarm. Ik vind het echt lekker als zeg maar iemand anders rijdt. Dat is ook heel chill. Ik rijd zo vaak. Maar hey, prima. Hey, ik rij wel voor jou. Ja, dankjewel. Het is oké. Zo, als je ook zo naar boven komt lopen en je ziet deze spiegel. Bizar, jongens. Bizar. Dit is wel echt weer een toevoeging aan het huis. Maar goed, wij zijn weer lekker thuis. Ja, ik zei maar goed. Maar goed. Ik zeg echt heel vaak maar goed in mijn video's. Maar ja, ik vind het gewoon een heel lekker woordje om zinnen te maken. Maar goed. Wij zijn thuis. Het is nu 2:30 en wij hebben echt een hele leuke avond gehad. We hebben even lekker gechilled bij Roderick en met Ricardo samen. Maar ik ga deze vlog afsluiten. Dus vond je dit nou een leuke video? Laat dan een blauw duimpje achter. Vergeet natuurlijk niet te abonneren. En dan spreek ik jullie later.